Het grappige is dat eigenlijk elk onderwerp wat jij gaat fotograferen op een of andere manier interessant kan worden. We gaan gewoon eens een paar onderwerpen pakken en eens kijken hoe we die misschien ogenschijnlijk niet zo interessante onderwerpen op een hele experimentele manier kunnen benaderen. Zodat je misschien wel helemaal niet meer ziet wat het is, maar het uiteindelijk wel een heel interessant beeld op kan leveren. Nou, wat hebben we bij elkaar? Ik heb een paar boeken. Daar gaat zometeen een bak met water opgezet worden, zodat die bak water een beetje van de tafel afkomt. Dan heb ik olie. Nou, met die olie gaan we straks in dat water druppelen. Dan krijgen we allemaal druppeltjes. Dat is de theorie. En dan blijft natuurlijk drijven op water. En dan hebben we vervolgens een tablet. En met die tablet hebben we allemaal kleurtjes kunnen we maken. En die kleurtjes die gaan dan reflecteren in die druppeltjes. En als ik dan van bovenaf dat ga fotograferen, kun je daar hele psychedelische foto's mee maken. Althans, nogmaals, zo is de theorie. Ik heb het nog nooit gedaan, dus we gaan het gewoon experimenteren. Blijft dat hangen? Ja, dat blijft hangen. Nou. En dan gaan we er gewoon een scheutje olie in doen. Wauw, dat ziet er echt wel heel erg kicken uit zich. Wauw. Dit is al gaaf. En dat is natuurlijk het mooiste als we die camera zoveel mogelijk parallel aan dat wateroppervlak kunnen zetten. Maar omdat ik die tablet rechtop heb staan, denk ik dat het handiger is dat ik deze ook een soort portretstand zet. Ja, ik denk dat het vrijer is als we die camera wat lager gaan zetten. Ik denk dat... Ik zie niet zoveel. En het grappige is, ik zie zelf wel heel veel, maar die camera niet zoveel. Weet je waar ik dus nu gewoon achter kom? Ik moet eigenlijk die camera helemaal niet recht boven dat water hebben of boven die olie hebben. Want als ik zo kijk, recht met die camera mee, dan vallen die druppels helemaal niet op. Als ik hier schuin kijk, zie ik die druppels wel. Maar die camera kijkt natuurlijk recht van boven. Mijn eerste gevoel was, ik moet recht van boven fotograferen. Ik ga mijn statief maar eens lekker laag zetten. Kijk, nou beginnen er druppeltjes te komen. Kijk. Nou, dat is natuurlijk wel, omdat ik er nu schuin op sta, dat ik een verlopend scherpte diepte gebied heb. Dus dat betekent dat ik niet dat hele vlak scherp krijg als ik met een te klein diafragma getal ga werken. Dus met andere woorden, het is wel praktisch en handig om vooral je diafragma behoorlijk op te schroeven. Gewoon eens eventjes roeren. Dan moet ik wel weer de boel tot stilstand komen, maar dan krijgen we hele grappige patroontjes erin. Ik heb mijn ISO behoorlijk opgeschroefd, want ik heb tegelijkertijd met een behoorlijk diafragma getal te werken. Maar het voordeel is ook dat het door die hogere ISO ik ook nog een relatief snelle sluitertijd krijg, waardoor dat beweging misschien niet zo erg opvalt. Nou heb ik net geroerd, maar wat blijf je zien is dat er hele grote druppels komen. En eigenlijk wil ik wat kleinere druppels, want die kleinere druppels, ja, die geven eigenlijk de mooiste vormen. Dus dan schijnt er een trucje te zijn met zeepsop. Weet je, we gaan het gewoon eens proberen. Een druppel zeepsop erin. Dat zou natuurlijk de olie weer moeten oplossen. Nou, we gaan gewoon eens kijken. In het ergste geval moeten we gewoon de boel weggooien en opnieuw beginnen. Dus ik ga dus een druppel zeepsop ingooien. Ik zit even te kijken op YouTube of daar misschien een goede tutorial staat. Want we hadden net die zeep erin gegooid en toen waren ineens alle oliebubbels waren weg. Weet je, soms moet je ook gewoon een YouTube tutorial zelf kijken om uiteindelijk er eentje te kunnen maken voor jou. Dus ik ga eens even kijken. Reclame. Als nou al die druppels weer bij elkaar komen en grote druppel vormen, lijkt een klein druppeltje zeepsop weer voldoende te zijn om er allemaal weer losse druppeltjes van te maken. Ja, en zoals je ziet ben ik ook weer recht van boven gaan fotograferen, waardoor ik weer mooi parallel aan het wateroppervlak zit. Ik heb daardoor weer een klein diafragma getal kunnen pakken, zodat de tablet aan de onderkant weer lekker onscherp is. Mijn ISO mocht ook weer een stukje omlaag, waardoor ik weer een normale sluitertijd heb. Dus ik zou zeggen, volgens mij zijn we er helemaal klaar voor. Volgens mij kunnen we heerlijk gaan fotograferen. Op zoek naar een mooie plek, want ik heb hier een Rolex. En ook dat is natuurlijk macrofotografie, een soort productfotografie. Dat kun je natuurlijk in de studio doen. Maar dit is natuurlijk een fantastische omgeving om hier mooie foto's van te maken. En dan zal ik zelf te denken aan een van deze stenen. Ja, ik denk dat dit een aardig geholte is. Een heel mooi sieraad en dan zo'n hele ruwe omgeving. Ik vind dat wel wat. Een klein lichtje vanaf deze kant.
Met goud, ik denk dat we daar wel wat mee kunnen. Eens kijken hoe we deze gaan opstellen. Maar ik kan dat goud heel mooi benadrukken door zo'n klein kartonnetje eroverheen te leggen. Nou, dit is weer net te veel, dus dat wordt een beetje deze kant uit. Ik had misschien toch het grote statief beter mee kunnen nemen. Ik wil eigenlijk net even wat meer afstand hebben. Nou, weet je wat ik doe? Het is mooi licht. We gaan gewoon lekker uit de hand aan de slag. Er kan natuurlijk ook een zilver lichtje op schijnen, maar de Rolex zelf is bling bling. Dus ja, zo'n goudlampje erop maakt de boel natuurlijk helemaal mooi bling bling. En ik heb hem juist in die holte gestopt waar het wat donker is. Dan kan ik op deze manier met dat goudlicht kan ik hem heel mooi inlichten. Kan ik die holte ook helemaal goud inlichten. Ik vind dat wel een hele mooie combinatie. Het hele ruwe van die steen en dat hele fragiele van zo'n horloge. Ik zou zeggen welkom in mijn eigen tuin, Nationaal Park van der Wielen. En ik vind het leuk dat je hier mee komt kijken. Want juist macrofotografie is ontzettend geschikt om heel dicht bij huis te doen. Nou, wat je nu ziet is dat mijn lenteklokje in het zonlicht staat. En de achtergrond, dat is deze tulp, die staat op dit moment in de schaduw. Maar wat ik ook kan doen is juist schaduw werpen over het lenteklokje. Nou, dat kan ik heel erg fancy gaan doen. Maar eigenlijk hoef ik alleen maar schaduw te werpen over het bloemetje zelf. Dus gewoon even met mijn hand er nu voor gaan zitten. Dan heb ik ineens, ben ik alle licht kwijt. En als ik het nu in combinatie doe met juist een stukje overbelichting, dan krijg je ineens een heel dromerig en sereen beeld. Ik heb net laten zien wat je kunt doen met een beetje schaduw van je hand. We gaan nu eens een stukje creatiever. En ik heb een lampje meegenomen en een paraplu, zodat ik niet af en toe nog een keer zonlicht ertussendoor heb. En dan ga ik eens kijken of ik met een lampje wat eigen leuke lichteffecten kan gaan creëren. Kijk. Nu staat de paraplu. Alles zit mooi in de schaduw op dit moment. En dan ga ik nu eens kijken of ik iets kan doen met dat lampje. Want daarmee kan ik mijn eigen lichtval gaan creëren. Nou, het is op dit moment wel wat zonnig. Dus ik hoop dat de lamp er een beetje doorheen gaat komen. Maar ik heb een behoorlijke felle lamp nu te pakken. Even kijken. Nou, is het behoorlijk fel. En daarmee kan ik nu dus wat licht gaan laten vallen op mijn bloemetje. Kijk, en nou kan ik hier bijvoorbeeld zijlicht creëren. Ik zet hem er vrij dicht op, want ik zit nu met mijn macrolens zit ik heel smal. Dus ik zet hem er lekker vrij dicht op. Met deze klepjes kan ik wat licht regelen. En vervolgens, dat is dan de grap, omdat ik natuurlijk weer heel veel licht heb laten vallen, maar nu vanuit de richting die ik wil, kan ik weer een heel stuk gaan onderbelichten. En dan kan ik dus eigenlijk de hele achtergrond volledig wegkrijgen. Dus er zit van alles in de achtergrond. Omdat ik hier heel veel licht heb laten vallen en ik tegelijkertijd belicht ik heel erg onder, krijg je eigenlijk bijna geen achtergrond meer. En heb ik een foto met bijna volledig kunstlicht. Kijk, ik heb nu zijlicht gepakt, maar ik kan natuurlijk ook gewoon dat lampje ergens anders neerzetten. En dat is natuurlijk het leuke van die schaduw in combinatie met een lampje, is dat je gewoon zelf gewoon gaan kijken van wat is misschien wel de mooiste lichtval. Dus nu heb ik een beetje tegenlicht gepakt. Niet het lampje in beeld hebben. Even die opnieuw scherp stellen. Zie je, dan komt het licht ineens vanaf de andere kant. En dan heb je ineens zo'n leuk brandrandje langs het steeltje. Wat misschien wel leuk is om het lampje aan de onderkant erin te laten schijnen. Dat kan natuurlijk ook. Hou ik hem gewoon even met de hand vast. Weet je, dan doe ik gewoon dit. Kijk, net alsof er licht brandt boven. Zie je dat? Twee van die kleine lampjes, alsof je een soort straatlantaarntjes hebt. Nou, ik heb je een aantal experimenten laten zien. Aan sommige ben ik wat meer bedreven dan andere. Maar ik hoop dat het voor jou een aanleiding is om heerlijk je fantasie de vrije loop te laten. En heerlijk zelf aan de slag te gaan met whatever macrofotografie je maar kan vinden. We hebben nu een heleboel foto's gemaakt, maar een foto is nog niet af. Het is een digitaal bestand. En hoe prachtig het in de camera ook is, het eigenlijke afmaken, het perfectioneren van het eindresultaat gebeurt helaas achter de computer. Dus ik zou je toch willen meenemen voor de volgende aflevering. En dan gaan we kijken hoe we een goede foto misschien wel tot een meesterwerkje kunnen omvormen.